Sje? Hoi. Wie dealen je petjes uit? Ja. Maar dat is natuurlijk net Samma, daar mag wel wat voor gebeuren. En we zijn hier op de Hiesterdagen. Ja. Kerst toen een hinder, nee, man? Ja. Verdiend. En je ziet er zo serieus uit. Wie mag er zijn zien of je hem niet kennen? Kijk maar net af. Dat lukt hem misschien wel, maar mij niet. Nee? Ja, wie had ze kreeg ik al een paar hoor. Die kreeg wat beter. Ik denk dat je wat meer in zit. Ja, dat wie beter. Sje. De volgende, de gitter. Brrr, maak je dat interessant, Gloer? Ja, als je de kaart had. Als je de kaart had, dan mag het dus ook wel goed. Dat je een uitzietje, maar dan krijg je hem wel. Ja. Zie, dat komt je beter bekend voor. De volgende, hast het tune hoe maat? Ja. Ook weer een onderzoeksgeval. Wil je hem zo'n mooi petje, ha? Nee? Ja, Sabine. Ja. Wie had wat jet? Ja. Wat had je jet? Wie had jij? Dat is toch goed een hinderkast snijden, man. Ja. En daar ben we heel benauwd naar. Kerst er nog één keer van? Ja. En ik denk dat we een winnaar hebben van de pot, ja? Is dat mijn kwaliteit? Ja, zeker. Dank u wel. Nou, alsjeblieft, geniet ervan. Dank u